vice-premier ministre, ministre de l'Emploi, de l'Égalité des chances, concernant les titres-services sociaux. C'est le ministre De Clercq qui va vous répondre. Merci, Monsieur le Président. Monsieur le Ministre, la loi programme du 17 juin 2009 a mis en place la base légale nécessaire pour permettre l'instauration d'un système visant à renforcer l'accessibilité des titres-services aux personnes qui ont de bas revenus, à savoir les titres-services sociaux. Dans ce système, les CPAS recevraient un certain nombre de titres-services qu'ils pourraient vendre à leurs bénéficiaires et auprès des publics cibles jugés les plus pertinents, vente à un prix inférieur. Les conditions ainsi que les modalités concrètes de ce système doivent faire l'objet d'un arrêté royal délibéré en Conseil des ministres. Des consultations avec les secteurs concernés ont été réalisées. Il existerait un certain nombre d'oppositions au projet que la ministre souhaite mettre en place, notamment au niveau de la concurrence qui pourrait être créée entre les structures d'aide familiale et les entreprises de titre-service commercial. Par ailleurs, le comité de gestion de l'ONEM ne se serait pas prononcé favorablement sur le projet. On fait état d'un avis unanime négatif. Enfin, des divergences existeraient également avec certains des partenaires du gouvernement quant aux modalités concrètes du système à mettre en place. Ainsi, je remercie le ministre de m'indiquer où en est le projet d'arrêté royal portant sur les modalités concrètes du système des titres-services sociaux. Un accord a-t-il été obtenu au sein du gouvernement? Comptez-vous réserver le système des titres-services sociaux aux seules structures d'aide familiale ou également ouvrir le système aux entreprises de titres-services commercial? Merci déjà de votre réponse. Merci, Monsieur Fontaine. Meneer De Clercq, meneer de ministre. Merci, Monsieur le Président, chers collègues. Donc, c'est la réponse qui est préparée par le collègue Joël Milquet. À ce jour, des discussions sont régulières avec les partenaires du gouvernement pour aboutir à un accord sur le projet d'arrêté royal portant des modalités pratiques de l'instauration des titres-services sociaux. À plusieurs reprises, et encore récemment, des consultations du secteur ont été menées. Les avis des employeurs, des syndicats et des régions ont été pris en considération. Un consensus dans ce dossier est presque atteint. Ainsi, j'espère pouvoir soumettre ce dossier, m'écrit ou écrit le vice-premier Joël Milquet, j'espère pouvoir soumettre ce dossier au Conseil des ministres du 19 ou du 26 mars prochain. Les titres-services sociaux seraient destinés aux familles monoparentales en cours de réinsertion professionnelle ainsi qu'aux personnes remises au travail. Et pour bénéficier de ces titres-services sociaux, il faut aussi que les revenus annuels nets imposables soient inférieurs à un certain plafond. Il est prévu que l'attribution des titres-services sociaux serait effectuée par l'intermédiaire de CPAS selon une clé de répartition à un prix réduit. Ces titres-services ne pourront pas être utilisés auprès d'entreprises commerciales agréées pour prester des services de proximité en titres-services. De même, les prestations effectuées ne pourront porter que sur l'aide ménagère. Il est exclu d'effectuer des prestations liées aux soins. Donc, tel est l'état du dossier, en principe, donc, prévu pour le 19 ou le 26 mars prochain, Conseil des ministres. Monsieur Fontaine. Bien, je remercie Monsieur le ministre pour l'information qu'il nous donne en nous disant que le dossier est presque prêt, mais presque ce n'est pas prêt. Donc espérons qu'il sera prêt pour le 19 mars parce que ça date du 17 juin 2009 et on peut quand même considérer que depuis le temps, on a eu la possibilité de conclure ce dossier ou alors on a surtout fait un effet d'annonce. Merci. Merci. Ik geef nu het woord aan mevrouw Van Hoof voor haar vraag aan de minister van Werk over de nood aan een gemeenschappelijke instelling voor het verlenen van bijstand aan slachtoffers van discriminatie. Dank u, meneer de voorzitter, meneer de minister.
Zoals iedereen weet, maandag 8 maart was het Internationale Vrouwendag. Er was ook het jaarlijks rapport Global Gender Gap van het World Economic Forum. Daarin staat België op de 33e plaats en verliest zo 5 plaatsen in vergelijking met 2008. Er is dus nog een duidelijke kloof tussen mannen en vrouwen in België. In het kader van de strijd tegen die kloof eist de Europese Unie richtlijnen een onafhankelijk orgaan voor het verlenen van bijstand aan slachtoffers van discriminatie. Een dergelijk orgaan bestaat op dit ogenblik niet op Vlaams niveau. Er wordt al enkele jaren onderhandeld over de omvorming van het Centrum van de Gelijkheid van Kansen en Racismebestrijding tot een gemeenschappelijke instelling. Voor discriminatie op grond van geslacht is echter het Instituut voor de Gelijkheid van Mannen en Vrouwen bevoegd op federaal vlak. Maar ook voor de aangelegenheden die onder de bevoegdheden vallen van de Franse gemeenschap of het Waalse gewest. Op Vlaams niveau worden op dit ogenblik verschillende pistes onderzocht voor de behandeling van klachten over discriminatie op grond van geslacht. Daarvan lijkt de omvorming van het instituut tot een gemeenschappelijke instelling mij ook de beste. Het heeft als voordeel dat de scheiding tussen het instituut en het centrum duidelijk is. Het creëert bovendien geen bijkomende organen voor klachtenbehandeling, waardoor de burger door de bomen het bos niet meer zou zien. Bovendien heeft het instituut ter zake de nodige know-how opgebouwd. Mijn vragen aan de minister zijn dan ook de volgende. Hoe ver staan de onderhandelingen over de interfederalisering van het CGKR? Ten tweede, wat is de visie van de minister over de behandeling van klachten over discriminatie op grond van geslacht binnen de gewest- en gemeenschapsbevoegdheden? Moeten ze bij voorkeur via het instituut behandeld worden, naar analogie met de Franse gemeenschap en het Waalse gewest? En tot slot, vindt de minister de behandeling ervan door het CGKR een optie? Dank u. Meneer de minister. Dank u, voorzitter. Collega, u zult mij toestaan namens mevrouw Milquet op deze belangrijke vragen te antwoorden. Er werden al verschillende vergaderingen georganiseerd over de interfederalisering van het Centrum voor Gelijkheid van Kansen en voor Racismebestrijding. Naar aanleiding daarvan heeft de federale werkgroep bijna een akkoord bereikt, ook hier. Bovendien wordt er momenteel nog overlegd met de deelstaten. Samenwerkingsfederalisme, dacht ik. Ja. Het resultaat van deze besprekingen worden vervolgens voorgesteld tijdens een interfederale interkabinettenwerkgroep. En daarna zal het dossier aan het kernkabinet en vervolgens aan de ministerraad worden overgemaakt. Eenmaal die verschillende stappen zijn genomen, zal een tekst worden voorgelegd ook aan het overlegcomité. Wat de klachten voor discriminatie op grond van geslacht betreft, willen we ervoor zorgen dat het instituut bevoegd wordt om alle klachten te ontvangen. Zo wordt het ook bevoegd voor klachten die onder de bevoegdheid van de federale overheid als die van de deelstaten vallen. Het is niet de bedoeling dat klachten voor discriminatie op grond van geslacht worden behandeld door het centrum. Een technische werkgroep stelt momenteel een tekst op om de opdrachten van het instituut in die zin uit te breiden. Die tekst wordt binnenkort aan een interkabinettenwerkgroep voorgelegd. Dank u. Mevrouw Van Hoof. Ik dank meneer de minister voor het antwoord en ik deel ook de visie van de minister voor Gelijke Kansen. Ik zou wel willen aandringen op het overleg met de Vlaamse overheid. Het overleg is noodzakelijk en dringend omwille van het feit dat in het Vlaamse regeerakkoord staat, indien er voor juli 2010 er geen geïnterfederaliseerd orgaan is voor de klachtenbehandeling op grond van geslacht, dan zal er een Vlaams instituut worden opgericht voor klachtenbehandeling op grond van geslacht. Nu, ik denk dat dat geen goede zaak is, want dan hebben we inderdaad op federaal vlak een centrum en een instituut die bevoegd is voor de klachtenbehandelingen voor de bevoegdheden van de federale overheid. En voor de Vlaamse bevoegdheden gaan we dan een Vlaams instituut hebben. Ik denk dat voor de burger totaal onduidelijk zal zijn waar men zijn klacht moet gaan toerichten. Dus ik zou willen aandringen op een dringend overleg, zodat men eigenlijk een akkoord zou hebben voor juli 2010, want dat is eigenlijk de deadline voor het akkoord op Vlaams niveau. Ik dank u. Dank u. Je donne la parole à Madame Marie-Hélène